Dan is het ook nog zo dat wij rondom voorstellingen vaak activiteiten organiseren, zoals workshops, lezingen, nazits, nagesprekken met bijvoorbeeld een choreograaf bij een dansvoorstelling, documentaire die zeg maar, gerelateerd is aan de voorstelling of het onderwerp. Zodat mensen zeg maar, op voorhand al meer geïnformeerd zijn, met een ander gevoel zo'n voorstelling bezoeken en dus veel meer dingen zullen herkennen van, oh ja, dat was dat. Oh, dat heb ik inderdaad in een documentaire gezien. Omdat mensen dus veel later besluiten, want ze kijken echt op het laatste moment van, oh ja, heb je nog geld in de knip, hebben we nog vrij? Ja, we gaan. Dus wij moeten het hele jaar door en we hebben ongeveer 300 voorstellingen. Mensen blijven informeren, blijven prikkelen. Omdat er zoveel keuze is en omdat we naast Chassé Breda, Baktheater, Theater Stilburg maken we deel uit van de grote 4 zeg maar, in Brabant. En veel voorstellingen staan daar ook. En dan is de kunst van, hoe krijg je mensen naar ons toe? In plaats van dat ze naar een andere theater gaan of in Tilburg inderdaad. We moeten dus rekening houden met een hele brede doelgroep. En daar luisteren we ook zo goed en zo kaart mogelijk naar. Dus vandaar dat we ook dialoog aangaan, met name via de social media.